prostitutiecentrum moeten hebben. Dat heeft minister-president Gilma Pik-Pisas gisteren in het parlement gezegd. Pisas die sprak tijdens het vragenuurtje, dat was aangevraagd door onafhankelijk staatslid Zita Jezus Leitu. Hij zei onder meer dat er een prostitutiecentrum moet komen op Curaçao. En dat is natuurlijk allemaal naar aanleiding van die discussie over de aanschaf van Campo Alegre. Dat is bijna 9 maanden geleden aangeschaft voor bijna 8 miljoen gulden. Maar het is nog steeds niet duidelijk wat er gaat gebeuren. Zita Jezus Leitu had er veel vragen over. Zo wilde ze onder meer weten waarom accountantskantoor SOAB nu pas een haalbaarheidsstudie gaat doen over het openluchtbordeel, terwijl het al 9 maanden geleden is aangeschaft. Volgens Pisas is er veel vraag voor een dergelijk centrum. Hij wordt door de bevolking er vaak op aangesproken. Er is momenteel sprake van illegale prostitutiecentra op het eiland. En dat is opnieuw een bewijs, zegt de minister-president, dat er iets gereguleerd